moes stiet op het paadje voor het huis. Hij zit hield hij de dik uit. Waar zou het moeske op wachten? Ineens komt er een vrachtauto de hoek om en riet de straat in. Matten draaft de stoep op. De vrachtwagen remt en stiet stil. Een man stapt uit en vreegt: Ik moet bij Matten de Moes wezen. Ben ik je goed? Ja, hartstikke goed, ja. Matten de Moes, dat ben ik. Mooi zo. Dan had ik een groot pak voor jou. De man docht de achterdwarren van een auto iepen en helpt er een grut karton pak uit. Hij togt het pak het paadje op en stapt dan weer in de vrachtwagen. Even later riet er weer voort. Matten squat onder het karton. Daar is de nieuwe fiets dan. Hoe krijg ik het papier dit nog zo gauw mogelijk? Ik voel die nieuwe fiets zitten. Het moeske ropt en squat. Grutte stikken karton vliegen hem om mijn moeze eren. Na een skofje is Matten kleer en voor hem stiet een spiksplinternieuwe fiets. Hij rent er een paar keer omheen. Wat klimt het karken mooi. Wat een prachtige fiets. Ja, dan moet ik wel heel voorzichtig maar wezen. Eens even zien. Wat zit er al onder in je fiets? Zou die bel uit voor dwaan? Wat zit er lood erin? Wat een lood. Machtig. Matten bellet wel 10 keer. Zo mooi vindt hij het. Hij knipt in de ban en aait door het stuur. Dat is nou zijn fiets. Zijn eigen nieuwe fiets. Heel even draait er aan het trapes. Daar moet hij zijn moezenpootjes op staan. En op dat zeel moet zijn moezenkontje zitten. Voor en achter aan de fiets zit lucht. Dan kan elke in hem goed zien in het juster. Alles zit erop en eraan. Het is de mooiste fiets van de hele wereld. Ja, ho, Matten. Een fiets is niet alleen om uit te zien. Een fiets, die is op te fietsen. En ja, dat ken ik niet zo best. Dat moet ik nog wel een beetje leren voor zelfs. Matten denkt heel diep na. Hoe kan er het beste fietsen leren? Ja, op het dik, dat is te gevaarlijk voor zelfs. En op een stoep, dat moet niet fietsen. Matten zucht het ervan. Wij zullen dan fietsen. Wacht eens even. Dat de derde jet er ontdacht had. Nou, wat ben ik een domme moes. Ik kan nog eens voor fietsen leren op het bospaadje bij de viever. Daar kom ik in verkeer. En ik kan die van de zakken rijden. Matten pakt de nieuwe fiets bij het stuur vast en rent met de fiets naar het bospaadje toe. Het is heel rustig in de bosk. In de boskviever dreuwen alleen wat zwan. Bij het begin van het paadje blijft Matten staan. Zo, hier zullen we het dus beziekje. Maar bij de poortjes pakt er het stuur stief vast. Nou, ja, het ene poortje op het traper. Ja, dat ik leer. Nou, en dan gong zetten, Matten. Hoe moet het dan? Oh ja, zitten moet ik zelfs eerst nog. Ja. Nee, dat gaat mis. Matten valt haast om. Hij kan nog krekt in het zon springen. Hij wordt een beetje lelijk. Hij is stil en hij moet dadelijk zijn 1 keer goed fietsen leren. Dan nog maar een keer beziekje. Fietsen leren valt net daar. Of Matten de Moes het fietsen nog onder de knibbel krijgt, dat zorgen we morgen. Nog maar lekker koesen. Ontmoen.